and says, come on, let's have it. She brings out the worst you can be. Well, it's a good day for a bad habit. Don't you dare to disagree. She likes to surf along. Cheap ass that thinks he's something groovy. Straight down from church, you wanna bet. She'll play him like some kind of movie, and then smokes the last of his cigarettes. She's got no mercy for the soldiers, no mercy for the king, no mercy for the soldiers, no mercy for the king, no mercy for the soldiers, and no mercy for no king, no mercy for no king. She picks his heart like it's a pocket. She wears her hair like it's a... Nou, op dit moment zijn we druk bezig met de inrichting van de stands, de horecahal, de congreshal, alles wordt nou op dit moment inrichten. En kun je exposanten minder op dwaanden. Even de laatste finishing touch, mooi de stands even inrichten. Het wordt nu echt expo. Komende tongensje starten we met de opening van Expo Noordoost-Friesland. Dat doen we met onze exposanten, genodigden, burgemeester en wethouders van de verschillende gemeentes en de heer Hans Biesheuvel. Ontsluitend zullen de ondernemers aan de plak vinden. Die gaat van start ook in de congreshal. En de expo gaat natuurlijk even van het publiek, dus dat start om 11:06. De openingshandeling van de expo die zal plak vinden hier op het expo-terrein. De verzameling is net op een ziel, dit had de meidje maar de weersvoorspellingen die uitstenen. Het gaat rein, dus we zitten hier mooi overdekt in de expo-hallen, dus ja, dat geven we hier doen. Voor de komende tongensje, 11:06 is Expo Noordoost-Friesland open voor het publiek. Kom hierheen, we hebben een schitterend mooie entertainmentprogramma. Het staat op de website en ook in de Huis- en Huiskrant die verspreid is. En kom hier een gezellig midje meidje. No mercy for no king, no mercy for no king. Do you want to go to the plage with me? I'm going down, down, down there 4 in the morning. Most beautiful girl I have ever seen. Come down, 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 my love is calling. Dit is de eerste keer dat we mooi doen aan een expo en ja, ik ben heel benieuwd hoe het weer zal. Maand die ben we begonnen met de opbouw, hebben we eerst de grote dingen hierheen gebracht. Nou, en juist ben we begonnen met het decoreren en alles mooi deel zetten. En nou, hier ben we eigenlijk wat voor de leuk, een beetje voor de sfeer te proeven, de finishing touch om samen te zezen. En nou, het gaat hartstikke goed. De sfeer is leuk op een expo alvast. En ja, de mensen zijn gezellig. En we hebben heel veel tijd om op te bouwen. En dat is ook wel een mooi stukje. Dat is voor mij heel relaxed natuurlijk, omdat het voor mij de eerste keer is. Nou ja, wij hebben een stukje shippen van nou 12,95. Via de mooie kandelaars. We presenteren een heerlijk drankje van Hollands Genoegen. Dat is een drankje van de weduwe Joustra. En dat wil we weer een beetje presenteren. Dat wordt ook wat gezellig maatje voor de klanten. Nou ja, en van alles, ja, sjog om je heen. Er is een heel soort spul. Ik heb er een heel soort zin in. Ik ben heel benieuwd hoe het erin is. En ja, dat is voor mij gewoon een afwachting. Het is mijn eerste keer dus.